boeren, burgers en buitenlui van vestingstad Axel, van het land van Axel en van ver daarbuiten. Aandacht, aandacht. We zijn hier bij het festival in Axel en ik heb iemand ontmoet en die ga ik nu het woord geven. Nee, hij gaat de test doen. Ja, 1, 2, 3, test! Test! Oh ja, hij doet het. Ja, zeg, met wie heb ik het genoegen? Ik ben de Blijf Optimistisch brigadier, Bob. Het Oldtimers Festival, dat is een feest. Echt een feest. Ja, en waar komt u zelf vandaan? Ik kom uit Amsterdam. Oh ja, joh? Ja, ik kom uit Amsterdam. Maar ja, brigadiers zijn zeker hier ook nodig. Ja, Dus- vlak bij de grens, hè? Ja, vlak bij de grens. Dus er kunnen dingen gebeuren die het daglicht niet kunnen Heb je verdragen. verstand van de smokkelroute? Ja, maar daar ga ik niks over vertellen. Nee, ik ook niet. Nee, We zijn ook, heb ik begrepen, vandaag een hele bijzondere dag is. Ja? Omdat Wout den Doelder, klopt dat? Ja, Wout den Doelder, die heb ik hier net in deze bank met zijn opvolger Ach, geïnterviewd. geweldig. Wat weet u van Wout? Nou, ik ken hem al lang. Ook van het Oldtimer Festival, van Terneuzen ook. We hebben 1 keer een hele leuke verrassingsactie gedaan. Wout had me daarvoor gevraagd. En toen hebben we eigenlijk een hele mooie schoenenzaak min of meer overvallen. Oh ja. En toen ben ik als burgemeester, of dat was eigenlijk mijn broer moet ik zeggen, mijn broer heeft toen die mensen in het zonnetje gezet en een aantal dingen over hen verteld. En toen hebben we, dat was een ontzettend leuke verrassing. U bent dus eigenlijk storyteller en u schrijft uw eigen verhalen? Klopt. Ja. Geweldig, hè? Ja, dat is ook heel leuk. En ik moet zeggen, door de gesprekken die je met mensen voert, kom je vaak op hele grappige onderwerpen. Ja. Dat kan alle kanten op schieten, maar dat is juist leuk. Ja. Vooral met een storytelling en een bijpassend kostuum. Ja. En, vertel eens eventjes over je scootmobiel. Ja, dit is mijn eigen elektrisch scootertje. Past ook wel bij de oldtimers. Maar het is wel zo, ik ben eigenlijk meer een oldtimer dan de scooter. Maar de scooter is nieuw en die is elektrisch. En, nou, zullen we daar maar bij afsluiten? Ja, zeker. Ik ben ook een oldtimer natuurlijk. Ja, allebei. Maar wij blijven toeteren en roepen, hè? En Wout, ga zo door, hè? Wout gaat zo door. Hij heeft mij verteld, Wout in het geheim hier op de bank, dat hij volgend jaar deelnemer is. Oh, dat is spannend. Ja, verrassing. Doei! Dank u wel.